Hey, hallo allemaal. Mijn onderwerp vandaag is engelenkaarten. Dus dit is voor mensen die graag willen leren hoe met engelenkaarten te werken en hoe boodschappen te ontvangen vanuit de engelenkaarten. Dus voel je geroepen om te kijken, dan leg ik je nu uit hoe je hiermee kunt werken. Nou, er zijn verschillende soorten sets die je kunt kopen. Doe dit op gevoel. Ga gewoon eens kijken van welke kaartenset je het meeste aanspreekt. Je hebt engelen, je hebt elfen, je hebt godinnenkaarten, je hebt kaarten van de aartsengel Michael. Ik zit trouwens hier heerlijk in mijn eigen tuin te genieten van het mooie nazomerweertje. En ik denk ik ga mijn video lekker buiten opnemen. Nou, ik heb nu de engelenkaarten vast. Dus dat is dit doosje, Boodschappen van de Engelen. Dat zijn een van de eerste kaarten waar ik mee begonnen ben 4 jaar geleden, toen ik zwanger was van mijn tweede kindje. En het gaf mij gewoon inzichten over mijn levenspad en over vraagstukken die in mijn leven naar voren kwamen. En ik heb me er heel goed door gevoeld de afgelopen 4 jaar. En ik kan me voorstellen dat jullie ook soms een steuntje in de rug nodig hebben. En ja, dan zijn deze engelenkaarten zeker heel erg op zijn plaats. Nou, als ik het setje eruit haal, dan zijn het 44 kaarten. 4-4 staat voor het getal de engelen zijn bij je. Dus vandaar dat het ook 44 kaarten zijn. Dat heeft al een bepaald spiritueel getal of een bepaalde spiritualiteit die dat naar voren brengt. Wat je eerst doet, als je een nieuwe set kaarten ontvangt, dan ga je je kaarten eigenlijk reinigen. Want het is belangrijk dat jouw energie in deze kaarten gaat zitten. Nou, dat kun je doen door bijvoorbeeld met de kaarten op tafel te kloppen. Gewoon even 3 keer op tafel kloppen om gewoon even jouw energie in de kaarten te zetten. Dat is meestal wat ik doe. Het staat waarschijnlijk ook in de beschrijving van de kaarten. Dus je moet gewoon heel even kloppen. 1, 2, 3. Nou, verder is het belangrijk dat je alle kaarten heel even aanraakt. Dus je gaat gewoon heel even ze langs. En dan voel je even aan iedere kaart. Gewoon zodat jouw energie volledig in die kaarten zit. Dat is eigenlijk alles. Dus dat je ze gewoon even langs gaat, ze allemaal een keertje aangeraakt hebt. Zorg dat die goed van jouw energie voorzien is. Nou, dan heb je verschillende methodes hoe je kaartjes kunt gaan trekken voor jezelf. Allereerst is het belangrijk dat je voor jezelf een open vraag stelt. Mijn vraag is meestal van de kaart die ik vandaag nodig heb om inzichten te krijgen, die zou ik heel graag willen zien. Dus dat is een hele open vraag. Maar je kunt ook een hele gesloten vraag stellen. Van mag ik inzichten krijgen over mijn werk? Of mag ik inzichten krijgen over mijn relatie? Ik vind het altijd fijn om gewoon het heel open te laten en te kijken welke kaart op mijn pad komt. En meestal dan heb ik op 4 onderwerpen waar ik kaarten over ontvang. En ja, dan laat ik het lekker het universum beslissen welke boodschappen die ik vandaag mag ontvangen. Dus wat ik ga doen, ik ga mijn kaarten schudden. En wat ik dan doe is wacht tot ik 1 kaartje over heb. Hé, in 1 keer 1 kaartje over, die leg ik aan de kant. Dat is mijn eerste kaart. Nou, dan doe ik dit nog een keer en ik wacht gewoon. Ik doe het een paar keer. Nou, ik heb er weer 1 over. Ik weet dus niet wat voor kaart dit is en ik leg hem weer neer. En dat doe ik tot 3 keer toe. Dit is 1 van de manieren hoe je kaartjes zou kunnen trekken. Dus ik heb er nu 3. Een andere manier die ik in het begin heel veel toepaste, is gewoon voelen over de kaarten. En dan voelde ik gewoon van, hey, is een kaartje wat aan mijn vinger blijft plakken of die warm wordt. En dan moest ik die ook hebben. Dus er zijn heel veel verschillende manieren. Het gaat erom dat je jouw eigen manier gaat vinden. En dat je je veilig voelt en dat je niet jezelf veroordeelt. Van doe ik het wel goed? Nee, jouw manier is de juiste manier en je hoeft niet een andere manier te kopiëren om engelenkaarten te kunnen lezen. Dus nou, de makkelijkste manier heb ik jullie laten zien. Als gewoon een kaartje schudt en dan valt er eentje uit, ga er dan vanuit dat dit jouw boodschap is en raap die kaart op en leg hem bij je stapeltje. Ik doe meestal maar 3 kaarten trekken, omdat ik, dat ben ik vanaf het begin zo gewend. Dus uit iedere set trek ik 3 kaarten en dan ga ik de boodschap proberen te analyseren voor mijn levenspad. Nou, zoals jullie hebben gezien is het dus ook op andere manieren mogelijk. Dus maar vind jouw eigen weg. Nou, we gaan eens even kijken welke kaartjes ik getrokken heb. Vind ik wel heel interessant. Eens even kijken. Nou, ik heb 3 kaarten. Ik zal ze jullie allemaal heel even laten zien. Acacia, jij bent een spirituele leraar. Je hebt het vermogen om andere mensen te begeleiden.
en ze te helpen met het ontwikkelen van hun spirituele gaven en hun goddelijke levensopdracht. Nou, ontzettend leuk dat ik dit kaartje nu trek, omdat ik nu inderdaad mensen uit het leggen ben over spiritualiteit. Dus ja, dit is een van de engelen kaarten die ik nu getrokken heb. Nou, de tweede kaart die ik getrokken heb is aartsengel Gabriël. En de aartsengel, dat zijn speciale engelen die heel veel mensen ondersteunen. En wat heel erg mooi is, dat een aartsengel gewoon nog net wat meer kracht heeft om bij je te zijn. Nog net wat meer jouw mooiere boodschappen kan geven. Dus het is altijd heel speciaal als een aartsengel naar voren komt in de kaartenset. Dus dit is Gabriël en hij is de aartsengel van communicatie. En dat vind ik wel heel erg leuk, want ik ben sinds kort een YouTube-kanaal op het richten en een website. Door middel van videoboodschappen ga ik mensen op de hoogte brengen van verschillende dingen. En deze kaart komt bij mij heel vaak naar voren. Dus vandaar, ja, aartsengel Gabriël. Nou, Desiree. Op dit moment kun je niks doen, wacht of kijk naar de alternatieve mogelijkheden en vraag de engelen om hulp en begeleiding om het je zo makkelijk mogelijk te maken. Nou, ik heb nogal best veel in mijn privéleven gaande, waar ik op dit moment natuurlijk niet over wil praten. Maar deze kaart is voor mij een ondersteuning dat ik gewoon heel goed mijn ogen open mag houden en mag kijken naar alle opties die in mijn leven zich op dit moment voordoen. Nou, als je dus die drie kaarten hebt, dan heb je daar een boekje bij. En dan ga je die kaarten opzoeken. Dus wat je doet, is je gaat gewoon bladeren. En je kijkt bijvoorbeeld naar... Even kijken. Aartsengel Gabriël ga ik even voor jullie zoeken. Dus bij de A. Nou, dan kun je hier zien een tekst die erbij zit. Die je kunt lezen en waar nog wat extra dingen in staan als dieptegang van de kaart. Wat ik altijd voel, is dat ik gewoon bepaalde zinnen betekenen meer voor mij als de rest van het verhaal. Dus ik probeer op het moment dat ik de tekst lees, mijn gevoel te volgen en te kijken van hé, dat resoneert met mij. En die boodschap is voor die dag voor mij belangrijk. Nou, ik zal één kaartje met jullie even voorlezen. Dat was dus die van aartsengel Gabriël. Ik ben bij je als een van je beschermengelen. Je vraagt je misschien af waarom een aartsengel bij je is. Ik ben een heleboel mensen tegelijkertijd behulpzaam en jij bent er één van. Ik help iedereen wiens levensdoel gericht is op schilderkunst en communicatie. Ik wil je helpen om je talenten op te poetsen en om je vertrouwen te laten hebben in je natuurlijke gaven. Vervolgens zal ik de deuren openen om je talenten tentoon te spreiden op een manier dat zij andere mensen kunnen helpen. Wat ik van jou terugvraag is integriteit en samenwerking. Dus met andere woorden, ik ga hem niet helemaal aflezen, want anders wordt het te langdradig voor jullie. Maar in ieder geval, voor mij is dit een mooie boodschap dat ik verder mag gaan met mijn communicatie uitvoeren op deze manier naar andere mensen toe. En ik hoop dat jullie er wat aan gehad hebben. Er zijn nog andere kaartensets. Er zijn bijvoorbeeld kaartensets over romantiek, wat heel erg leuk is als je wat vragen hebt over je relatie. En als je twijfels hebt, dan kunnen deze kaarten je ondersteunen. Dit zijn de boodschappen van de elfen, ook heel erg leuk. De natuurwezentjes om ons heen. Wat ik altijd mooi vind van dit soort kaarten, is dat je de boodschappen die je krijgt... Ik zal heel even het boekje gewoon even openslaan. Healing van emoties bijvoorbeeld. Dan trek je een kaartje, dan kun je hier de tekst zien. En dan zie je aan de andere kant zie je bijvoorbeeld welke betekenis heeft deze kaart. En ook daar vind je weer een hele hoop betekenissen. En dan kijk je gewoon weer wat met jou resoneert. Dus stel bijvoorbeeld deze kaart kan betekenen lichamelijke genezing vindt plaats. Het kan betekenen dat je een dagboek bij mag gaan houden over je emoties. Dus uiteindelijk zijn er verschillende boodschappen die zo'n kaartje kan geven. Ja? Dus dat zijn de elfen. Verder heb ik zelf nog de godinnenkaarten om de vrouwelijke krachten in mezelf naar boven te brengen. Dus die is ook heel erg leuk om te doen. En ja, de aartsengel Michael, dus een van de aartsengelen met alleen maar boodschappen van hem. En deze kaarten zijn me ook heel erg dierbaar. Dus ik ben gestart met twee set kaarten 4 jaar geleden. Via een goede vriendin van mij die mij in aanraking bracht met deze kaartjes. En voor mij heeft het mijn leven behoorlijk veranderd. Het heeft mij meer positiviteit gegeven. Meer ruggengraat. Meer zelfvertrouwen. Meer eigenliefde. Dus ik kan jullie alleen maar adviseren. Als jouw interesse deze kant op gaat. Dan volg die leidraad. En ga ervoor. Fijne dag nog. Doei.